De Prinsentuin wie in die 200 jaar het decor van Sinterklaasintochten, staatsfeesten, de finish van een Alversterrentocht, concerten, maar ook voor de roman De Koperen Tuin van Simon Vestdijk. Het historisch centrum HCL liet het allereerst zien in een liedse tentoonstelling. En er is omtinken van de verneemde parkarchitect Roodbaard. Zijn naam komt waarom in de nieuwe namenbjotjes. Nou ja, hij hoort bij de tuinarchitecten die in de eerste helft van de 19e eeuw die stijve Franse aanleg met rechte lanen mochten omvormen tot landschapsparken. En die landschapsparken, ja, ik zeg altijd, hij boetseerde met de grond en maakte prachtige glooiingen. En dat zie je hier eigenlijk ook. En de vijver werd uitgegraven, die grond werd weer daar gebruikt. Slingerpaden, maar hij was vooral fascinerend vanwege zijn doorzichten en zijn doorkijkjes. Het is hier gewoon een feest om hier te wandelen. Roodbaard woon bij zijn ontwerp in 1820 de prijs om het stadspark aan te lezen. Het wordt nog altijd intensief gebruikt als recreatieplek. Roodbaard krijgt eigenlijk wat de ere die er verdienen had. Ja, nou we hopen dat we volgend jaar nog een keer het over mogen doen. Want dan komt ook het boek uit van de Prinsentuin. Daar zijn we nu druk mee bezig. En dat we dan ook nog wat aandacht aan, behalve de Prinsentuin, eigenlijk gewoon aan zijn werk kunnen geven. Dus we willen het feestje eigenlijk nog een jaar voort laten duren. En zeker in deze tijd dat we hier niet met veel mensen kunnen staan, hopen we volgende keer hier met een grote groep te zijn.